Vandaag ben ik bij een imkerij, bij Imkerij De Besker. En naast mij staat de heer Scheurs, Jan Scheurs. Jan Scheurs, jawel, dat zegt u helemaal goed, ja. Eén van de bijenhouders van de Winterswijkse Bijenvereniging, die wat aantal volken betreft even iets meer heeft dan de gemiddelde. Maar ja, ik sta hier eigenlijk namens de Winterswijkse verenigingen en ook namens een hele groep Achterhoekse verenigingen die met bijen bezig zijn. Ja, bijen, dus dat is dan ook het juiste thema. We zitten in de winter eigenlijk nog en bijen zijn nu op dit moment eigenlijk niet actief, neem ik aan. Nee. Je merkt wel dat hier helemaal geen activiteiten zijn. Zo af en toe vliegt er een bijtje, maar dat doen ze omdat het mooi het zonnetje schijnt. Maar het is een heel stil seizoen. De bijen die vliegen niet bij temperaturen die lager zijn dan een graad of 12. Dus ze zitten lekker te slapen, laten we maar zeggen. Dus de bijen zitten dus, dat was eigenlijk mijn volgende vraag geweest, waar zitten de bijen nu? Maar er zitten hier naast ons in die korven. Ja. Nou, de mensen die zeggen korven, wij noemen dit de kasten. De korven die staan hier op de tafel nog wat achter me. In korven houden we eigenlijk geen bijen meer, dat is wat arbeidsintensief. En wij houden het hier dus in de kasten waar de raampjes in zitten. En die zitten lekker warm op elkaar gepakt allemaal, met voldoende voedsel tot april toe. Dus ze hoeven wat dat betreft ook niet naar buiten toe. Maar wat is dan het werk van een imker op dit moment in de winter? Het werk van een imker op dit moment, nou, dat is in elk geval zorgen dat hij in het voorjaar alle materialen weer schoon ontsmet heeft, zodat hij alles kan pakken wat hij nodig heeft voor het winterseizoen. Daarnaast denk ik dat elke imker ook in de winter zich een beetje moet oriënteren op veranderingen in de bijenwereld. Wat krantjes lezen, wat artikelen lezen, zichzelf een klein beetje bijscholen. En dat is ook heel, heel erg belangrijk, want ook in de bijenhouderij is de laatste jaren behoorlijk wat veranderd en verandert er nog wel wat. Dus u noemde net bijscholing. En ik wil het heel graag hebben over een scholing tot imker. Dat is hier ook mogelijk? Dat is hier mogelijk. Er heeft een artikeltje, en hopelijk dat het nog in meerdere kranten geplaatst wordt, heeft een artikeltje in de krant gestaan van de afdeling Varsseveld, een grote bijenvereniging hier in de regio. En ik ben daar meestal de man die dan de bijenlessen verzorgt. Dus het is mogelijk om een bijencursus te volgen, om de grondbeginselen van het houden van bijen, om die te leren. En dat gebeurt met een eenvoudige theorielesjes, een aantal. En nog wel redelijk uitgebreid ook praktijklessen. En dat gebeurt dan op het stukje waar we hier staan. En dan geven we dus de aanwijzingen wat met een bijenvolk het jaar door moet gebeuren. Zodat je niet het eerste jaar meteen de grootste ongelukken maakt. Wanneer je niet een klein beetje geschoold bent, wanneer je dan met bijenvolken, ja, wanneer het misgaat, dan gaat de interesse vaak ook al weg. En dat is natuurlijk jammer. Dus de mogelijkheid bestaat om je bij te scholen, om een klein beetje te leren hoe je imker moet worden. Dus eigenlijk kan het iedereen leren, maar ik kan me voorstellen dat er ook mensen zijn die zeggen, ik heb geen eigen huis, ik heb geen eigen tuin, ik woon gehuurd of zo. En kunnen deze mensen dan ook met een klein volkje aan de gang? Ja, je hoeft natuurlijk niet met veel bijenvolk aan de gang. Met een klein tuintje en dat een beetje afgeschermd, dan kan het ook in de dorpen al. En de meeste mensen die hebben toch wel vaak wat kennissen, en zeker hier in het buitengebied van het mooie Winterswijk, om daar een bijenvolkje neer te zetten. Bovendien, wanneer je echt heel geïnteresseerd bent, de bijenvereniging die heeft een bijenstal bij Freriks hier in Winterswijk. En mensen die absoluut geen plekje weten te vinden, die kunnen daar een bijenvolkje plaatsen. Dus dat is mogelijk. Nou, iedereen kan het leren en iedereen mag wel meedoen. Iedereen krijgt de kans. Dus ik zou zeggen, gewoon meedoen. En wij gaan ons een beetje hier bij de imkerij nog een beetje kijken wat een imker zo doet. De heer Scheurs heeft zijn imkerskleding al aan. En u laat ons nu even een beetje zien wat een imker doet. En geeft ons een beetje uitleg.
Ja, ik heb mijn pakje aan. Ik heb alleen de kap er nog niet bovenop gezet. Maar dat gaat dan meestal ook over het hoofd heen. Ik zal het zo eventjes laten zien. Want anders dan denk je natuurlijk dat je aan de neus nog gestoken wordt. Dus dit kan allemaal dicht. Er zit een hoedje op. Er zit hier een rits in. Er zit vaak een gaatje in voor de pijp. En dan ben je natuurlijk helemaal afgeschermd voor de bijenvolken waarin je wilt werken. Alhoewel, de bijen die zijn in deze tijd vaak zo gemakkelijk dat ik nauwelijks meer met een jas hoef te werken. Een imker die zie je dan meestal ook met een bijenpijp. Waarom gebruikt hij die bijenpijp? Wanneer je bovenop het bijenvolk een klein beetje rook geeft, dan trekken de bijen zich terug. Ze zuigen zich vol met nectar, met de honing. En wanneer ze hun maag lekker vol hebben, dan kunnen ze hun achterlijf, hun kontje niet zo makkelijk krommen. En dan kunnen ze niet meer zo makkelijk steken. Daarom doen imker dat. Ik zal mijn pijpje even aansteken, want het is de bedoeling. Het is wel heel tegennatuurlijk. We zitten hier nu wel in het mooie zonnetje. Maar de temperatuur is dusdanig dat bijenvolken gewoon in de winterdag in de kast zitten. Maar om het toch een klein beetje te laten zien, open ik daar. Er moest toch een stukje nieuw plastic op. Open ik daar zo dadelijk even een bijenvolkje. Daar doe ik dan het nieuwe plastic op. Dan kunnen er wat opnametjes ook gemaakt worden, dat je echt kunt zien hoe een bijenvolk boven op de raampjes zit. En wat we daar dan mee doen. Dat is dus de bedoeling dat ik dat dadelijk eventjes laat zien. Voor die tijd doe ik dus even mijn pijpje aan. Wanneer je een les gaat volgen, sommige mensen die vinden het ook vervelend dat ze gestoken worden. Nou, je kunt ook handschoentjes krijgen in de bijenvolken. Dus je kunt je helemaal beschermen wanneer je dat wilt tegen bijen steken. Maar we hebben zeker hier op de stand bijen die, ik kan ze nu in de winterdag niet precies inschatten. Maar wanneer we voorjaar hebben, zijn de bijen gewoon makkelijk. Dus dat heb je eigenlijk nauwelijks nodig. Het enige wat je bij bijenvolken altijd wel moet doen, mensen, wanneer je gestrest bent van al je werk, wanneer je in stress naar een bijenvolk gaat, dan moet je eerst maar lekker een krantje lezen of je boek gaan lezen, want je moet heel rustig zijn, wat langzaam werken. Het is ook echt iets om te ontstressen in deze tijd. Dus wat dat betreft kun je ook heel rustig met bijenvolken omgaan. En wanneer dat goed gaat, geef je daar gewoon ontzettend veel voldoening. Nou, en wat heeft een mens meer nodig dan voldoening in het leven nu, wanneer je toch al zo ontzettend druk en gehaast bent. Dus dat ontstressen kun je bij bijenvolken heel goed. Ja, dus ze voelen dus ook echt de stress die wij hebben, voelen bijen ook aan. Ja, bijenvolken die voelen de stress die wij hebben, voelen ze heel, heel erg goed aan. Ja. Hoe rustiger je werkt, hoe ontspannender je bent, des te gemakkelijker kun je in bijenvolken werken. Oh, nou, des te beter om te ontspannen. Hè? Nou, ik denk wij gaan nou even naar de bijen toe. En u legt ons een beetje uit wat u daar aan het doen bent. En ik zal heel moedig zonder imkerskleding meegaan. Ik zal even nog een bijenpijpje aansteken. En dan proberen we daar even in dat bijenvolk in te kijken. Ja? Ja, prima. Rook niet als een schoorsteen, een klein beetje is voldoende. Prima, ook voor de niet-rokers dus. Ja, het mooie hiervan, je inhaleert niet, je moet blazen, want anders komt er helemaal niks. Maar de smaak is, vind ik, ook niet zo heel prettig. Nou ja, dus. Nou, dan ben ik nu toch benieuwd. Ja. We kijken gewoon daar. Ja, het pijpje moet even aan. Nou. Ik haal hier de bovenbak af en dan kunnen we in het volk kijken. En hopelijk ook op de bijen. Ik heb hier de deksel afgedaan. Dit is een wat apartere kast dan de andere kasten. Ik had hier nog een extra bovenkast op zitten. Die kan ik er ook afhalen. En daar zit eigenlijk nog het voederbakje in. Wanneer je de bijenvolk in de herfst in moet winteren, want we pakken natuurlijk hun honing af en ze moeten toch wat voedsel hebben, dat gaat in dit bakje. Dat staat er dus nog bovenop. Ik moet dit bakje er nu afhalen. Wanneer de camera heel dichtbij is, dan kun je hier vooraan in het bakje, kun je al zelfs wat bijen zien. En die moet ik zo dadelijk in de kast hebben. Je kunt ook zien dat ik hier wat plastic op heb. De bijen die hebben het plastic een klein beetje stuk gemaakt. En dat plastic haal ik eraf en ik heb hier een stukje nieuw op liggen. En dan kijken we meteen even tussen de ramen waar de bijen zitten.
Ik geef een klein beetje rook zo dadelijk. We zien een enkel bijtje, maar kijk, de bijen die gaan gewoon op mijn hand zitten. Wanneer je niet rare bewegingen maakt en niet slaat en bijenvolken niet, of de bijen niet drukt, dan doen bijen eigenlijk helemaal niks. Ze laten nu wel een poepje op mijn hand, want ze hebben een hele tijd binnen gezeten en dat poepje dat moet wel een keertje weg. Je knipt maar wat er niet moet. Nu komen de bijen al onder. En doet mijn pijp natuurlijk niet. Ik heb er een klein beetje rook op gegeven. De bijen die trekken zich nu dus helemaal terug. Ik zal even een raampje aan de buitenkant lichten. Het andere dat kan nu niet, dat is veel te koud. Maar daar zit nog heel veel voedsel in. Kijk, aan de achterkant, daar zit nog het voedsel van de bijen in. We doen de jas er maar weer gauw overheen, want zo heel erg warm is het nu. Nou, dat was een kleine handeling, anders dan halen we de hele raampjes er wel eens uit, maar daar is het nu veel en veel te koud voor. Dat was eigenlijk een beetje wat u doet met de bijen in de winter. Ja, dat klopt, ja. Nou ja, ik vond het interessant om te zien. En ik denk, als het mag van u, gaan we nog eens een beetje hier over de imkerij nog een beetje kijken. U laat ons nog een beetje wat zien. Dat doe ik graag, ja, zeker. Die imkerij dat moet een beetje op een wat hoger plan getild worden. En we verwachten daar mensen bij. Dat echt ook... bijen zijn nodig in de natuur. Anders dan zullen er heel veel dingen gewoon niet groeien. Dus wat dat betreft is dit een hele leuke hobby, moet ik zeggen. Waar staan wij nu hier op dit moment? We staan nu hier in de ruimte die wij de slingerruimte noemen. Bijen die produceren natuurlijk wat wanneer je geluk hebt. En de meeste mensen die gaan dan uit van de honing die de bijen produceren. Ik heb in het begin al gezegd dat ik veel en veel belangrijker vind dat de bijen de bestuiving doen van alle landbouwgewassen, maar ook tuinbouwgewassen. We zouden heel veel zaken niet kunnen eten wanneer de bijen er niet waren geweest. Maar onder andere de honing is natuurlijk bij de mensen bekend en die wordt hier verwerkt. Eerst bij slingeren in de slinger, die staat hiernaast. Dan wordt het hier verwerkt keurig netjes door zeven en door kaasdoek heen en komt in de emmers. En tenslotte wat de consument dan ziet, dat zijn natuurlijk, ik pak ze hier even achter me. Dat zijn dan hier de potjes honing. Wanneer je geluk hebt en het is een goed bijenjaar, dan brengen de bijen natuurlijk de honing bij elkaar. En honing die heb ik hier in vloeibare vorm. Goede honing kristalliseert op de duur altijd. De ene honing die doet het wat minder dan de andere honing. Daarnaast heb ik een crème honing, niet om op het gezicht te smeren, maar dat is een koolzet honing die al helemaal gekristalliseerd is en die er wit uitziet. Maar dat zijn de producten onder andere van de honing die natuurlijk ontzettend gezond is om die te gebruiken. Daarnaast, wanneer je wat meerdere bijenvolken hebt, iedereen kent ook de was natuurlijk. Ik heb hier naast me een groot wasblok liggen.
Dit is een restant van allemaal oude raten die je eruit haalt. Dat moet dan keurig netjes gezuiverd worden. Er worden weer nieuwe raten, onder andere ook van gemaakt. De middenwand geven we zelf. De bijen die bouwen dit zelf. Dus dit is ook een bijen-eigen product. En wanneer wij het dan er vanaf hebben gehaald met te oude en uitgewerkte raampjes, dan smelten we het om en we maken daar zo meteen, het is nu een beetje afgelopen, maar prachtige waskaarsen van. Wat u nog wel kent, vroeger zeker uit de katholieke kerken. En ook in hele andere gebieden wordt bijenwas heel erg veel gebruikt. En dit is dus zo'n mooi wasblok van de bijen. Dus dat is dan in principe dat wat alle leden van uw organisatie dan thuis ook doen? Ja, dat doen alle leden van de organisatie. Hier is het wat groter natuurlijk, maar iedereen die een bijenvolkje heeft en met een beetje geluk, dat brengt dan een klein beetje honing op. Je hoeft zelfs nog geen eigen slinger te hebben. De vereniging die heeft een verenigingsslinger, wat ook gebruikt kan worden. Dus die investeringen met een paar bijenvolkjes, dat hoeft niet. Men helpt elkaar altijd over en weer. Er wordt heel veel toch wel met mensen gepraat die vragen hebben. Dus voor iedereen is dat eigenlijk wel mogelijk. En hoeveel leden telt uw organisatie op dit moment? De landelijke organisatie die telt momenteel zo tussen de 6.000 en 7.000 leden. Het Winterswijkse, we hebben denk ik nu ongeveer tussen de 25 en 30 leden. We werken heel veel samen met de afdeling Aalten en die hebben er ook ongeveer zoveel. Dus hier in de hele regio, de regio Achterhoek heet dat, er zijn dacht ik 16 verenigingen. En die 16 verenigingen die denk ik dat in totaal zo'n 350 leden hebben. Maar zoals gehoord, er mogen best nog een paar bij. Er mogen er alsjeblieft best bij, want u ziet het misschien aan mij, we vergrijzen toch langzamerhand wel. Er zijn heel veel toch wat oudere imkers en we zouden het zeer op prijs stellen dat er imkers komen die jong zijn en die met enthousiasme daarmee beginnen, omdat gewoon bijenvolken altijd nodig zijn. Nou, ik denk er nou echt aan om eens een cursus te volgen dit jaar. Ik nodig je hierbij uit. Nou, u hebt mijn woord. Dankjewel. Nou, ik zeg bedankt voor de gastvrijheid en voor de informatie. En wie weet, tot ziens. Ja, ik vond het ontzettend leuk dat het op deze manier kon. Fijn dat daar aandacht aan wordt besteed. Zo komt het in elk geval ook bij het publiek terecht. En we willen altijd de mensen heel erg graag enthousiasmeren om die dingen te doen. Iedereen kan hier terecht. Bij andere imkers van de vereniging kunnen ze terecht. Dus wat dat betreft is er geen... ik kan iedereen overal alles vragen en doen. Daar zijn geen problemen bij. Nou, mensen, ik zou zeggen gewoon doen dan. Dus, nou, dat was even een korte reportage van de imkerij in Winterswijk. En ik hoop dat jullie een beetje genoten hebben van wat jullie konden zien. En ik hoop dat jullie misschien ook eens een keer zin krijgen om zo'n cursus te volgen. Nou, ik ga het in ieder geval doen.